Dit is Nyunsu Phu Stranang. De Nederlandse Tweede Kamerleden Jan Struijs en Hanneke van der Werf brengen in juli namens de Vaste Kamercommissie voor Buitenlandse Zaken een verkennend werkbezoek aan Suriname. STVS sluit samenwerking met Mingle Cocktail Lounge voor WK 2026 beleving. IMF waarschuwt voor chaos rond olieinkomsten in Suriname. Assembleelid Raymond Sapoen, NDP, heeft stevige kritiek geuit op procureur-generaal PG Garcia Paraxing naar aanleiding van haar brief aan de Nationale Assemblée. Staatsolie draagt aanzienlijk bedrag van 400 miljoen Amerikaanse dollar af aan de staat. Nieuwe RVC Centrale Bank moet toezien op financieel beleid en economische stabiliteit. AUVS-functionaris stal geld van cliënten, zegt minister Diana Poki. Paviro Regio Oogzorg niet gegarandeerd door uitvalapparatuur. Patiënten kunnen blind raken. NDP verscheurt zichzelf. Eigen achterban spreekt van hebzucht, arrogantie en domheid. Ramon Abrahams zegt niet betrokken geweest bij samenstelling van de regering en heeft geen bemoeienis de afgelopen 9 maanden. Hij gaf ook aan dat hij 2 weken geleden is benoemd tot staatsadviseur en momenteel bezig is zich te oriënteren op de invulling van die functie. Dit is Nyunsu Phu Stranang. In juli 2026 zullen de Tweede Kamerleden Jan Struijs en Hanneke van der Werf een verkennend werkbezoek aan Suriname brengen. Ze willen praten met parlementariërs, regeringsvertegenwoordigers en bedrijfsleven om de samenwerking tussen Nederland en Suriname te verkennen. Dit bezoek is onderdeel van een nieuw rapporteurschap dat officieel goedgekeurd moet worden. Het doel is om de informatie over Suriname en de bilaterale relatie te verbeteren met focus op rechtsstaat, handel en economische ontwikkeling. De rapporteurs willen ook het Makandra-programma bespreken dat goed bestuur in Suriname ondersteunt. Na het bezoek zullen ze verslag uitbrengen aan de Commissie Buitenlandse Zaken. De Nederlandse premier Rob Jetten erkent dat de communicatie met Suriname over de VN-resolutie rond het slavernijverleden heeft gefaald. Nederland heeft de Surinaamse regering niet vooraf geïnformeerd over de onthouding bij de stemming, wat leidde tot verontwaardiging en kritiek in Suriname. Nederland stemde niet voor de resolutie die de transatlantische slavenhandel erkent als een ernstige misdaad tegen de menselijkheid. Minister van Buitenlandse Zaken Tom Berendsen noemt juridische bezwaren en een gebrek aan consensus binnen de EU als redenen voor de onthouding, terwijl Suriname hierover niet werd ingelicht. Jetten benadrukt dat excuses niet genoeg zijn en vraagt om actie om de gevolgen van het koloniale verleden aan te pakken. De regering Simons Rusland heeft de volledige raad van commissarissen van de Centrale Bank van Suriname ontslagen, wat als riskant wordt gezien. Dit is zorgwekkend omdat de centrale bank essentieel is voor financieel vertrouwen en stabiliteit. Het ontslag gaat tegen de wettelijke regels in, waardoor het lijkt op willekeur. Dit kan het vertrouwen in het financiële systeem schaden. De nieuwe raad bevat ook een lid van de oude raad, wat vragen oproept over de redenen achter het ontslag. De regering moet duidelijkheid geven over deze beslissing. De Centrale Bank van Suriname, CBVS, heeft een nieuwe raad van commissarissen, RVC, benoemd voor 5 jaar. De nieuwe raad bestaat uit Silvano Chong Ahin, Glenn Gersi, Robbie Putisi, Rajkumar Kerpal, Dinesh Ramadien, Saskia Walden en Reina Raveles. Voor de raad moet nog een voorzitter worden aangewezen. De nieuwe raad moet toezicht houden op de CBVS en zorgen voor een gezond financieel beleid. De Raad van Commissarissen hebben meestal als voornaamste doel toezichthoudende taak. En dat is ook met deze raad. Maar natuurlijk daarnaast hebben ze ook als belangrijke raad om niet alleen toezicht op de uitvoering van de taken door de centrale bank, maar ook een bijdrage te leveren bij het tot stand komen van onze, met name macro-economische klimaat. Maar daarnaast ook alles wat te maken heeft met ons financieel huishouden. En daarom is er natuurlijk ook de nadruk gelegd op een goede samenwerking. Niet alleen met de centrale bank, maar ook met het ministerie van Financiën. Want dat heeft als de centrale bank is monetaire autoriteit, maar daarnaast is ook Financiën een monetaire autoriteit. Dus zo'n raad van commissarissen heeft als belangrijke taak om die samenwerking tussen centrale bank en Financiën, want we moeten natuurlijk een balans kunnen brengen in het fiscale en het monetaire.
En zij leveren een bijdrage daarbij. Ze ondersteunen de governor van de centrale bank. Maar daarnaast moeten ze ook de minister van Financiën kunnen ondersteunen. Maar overal heeft de Raad als belangrijke taak toezicht te houden op de uitvoering van de taken. Conform de wet op de bankwet van 2022, wordt de Raad voor 5 jaar gekozen. En deze is weer voor 5 jaar gekozen. De centrale bank is, we noemen dat de moederbank, zoals dat, toch? En het is natuurlijk de bank die eigenlijk geen overheidsbank is, om het zo te zeggen, maar de bank die toezicht houdt op het totaal bankwezen. Is ook de bank die toezicht houdt op alle financiële instellingen. Zoals de overige banken zijn commerciële banken. Toch? Want zij doen natuurlijk de leningen, zij doen een krediet, zij verstrekken kredieten en andere bankaire aangelegenheden. Maar de centrale bank die houdt gewoon toezicht daarop. Die heeft meer naar het buitenland toe ook het contact van de overheid van elk land met het buitenland. Met name het Internationale Monetaire Fonds. Zoals ik nu weet, de centrale bank heeft de hele nauwe samenwerking met het Internationale Monetaire Fonds. Want alles wat zij maken ook het beleid, het monetair beleid, dat is de centrale bank, welke dan de algemene banken ook een bijdrage aan moeten leveren. Dus eigenlijk is het grootste verschil is dat de centrale bank geen kredietverstrekkende bank is, zoals de overige commerciële banken, maar meer een monetaire rol heeft. Minister Wijneman zegt dat samenwerking tussen de CBVS en het ministerie van Financiën belangrijk is voor een stabiel beleid. De CBVS verschilt van commerciële banken en houdt toezicht op het hele bankwezen. De minister benadrukte de uitdagingen van de Surinaamse economie, maar blijft optimistisch over verbeteringen. Minister Diana Poki van Sociale Zaken en Volkshuisvesting meldt dat een medewerker van de afdeling Administratie Uitbetaling Sociale Voorzieningen beschuldigd wordt van het stelen van geld van cliënten. De minister heeft deze persoon zelf voorgedragen en heeft inmiddels maatregelen genomen om hem te ontslaan. De verantwoordelijke van AUSV is in de fout gegaan door geld van cliënten te pinnen vanuit een Monicarta. Monicarta is die pinpas van sociale zaken. En ze is in de fout gegaan. Ik heb ervoor gedragen, ik denk 3 maanden terug. En zij was leidinggevende bij AUSV. En ik heb maatregelen getroffen. Ze is niet meer daar. Daar gaat het over. Als je in de fout gaat, kan ik je niet beschermen. De wet moet jou beschermen. En dat houden we strak in de gaten. De slachtoffer heeft aangifte gedaan en ik overweeg om zelf ook een aangifte te doen omdat er genoeg tekens zijn. Waarvoor we hebben gezorgd is dat we willen afstappen van een cash uitbetaling en zo. Dus we zijn bezig, we willen overgaan tot echte financial inclusion. Dat de mensen bankable worden gemaakt, dat de mensen gewoon via bankrekeningen en dat de zaken gewoon worden overgemaakt. Dus middels overmakingen hun sociale uitkeringen gaan krijgen. En ik heb beloofd dat het jaar 2026, dat dit jaar, laatste jaar moet zijn. We willen niet meer met grote kisten vol met cash richting districten of het binnenland gaan. En daarvoor moeten we zorgen als regering. Heeft de aandacht van de president, de vicepresident. En we werken eraan om de cliënten, de rechthebbenden, te beschermen. Dus we gaan voorlopig misschien nog 6 maanden zo te werk gaan. Maar die rol van de medewerkers van sociale zaken, die sterke rol, dat gaat er niet meer zijn. Het wordt zeg maar gelegd op het bord van de bankinstellingen. En dan gaan ze het verder afwikkelen. Burgers worden aangespoord om fraude te melden. De minister benadrukt dat corrigerende maatregelen genomen moeten worden waar nodig. Procureur-generaal Garcia Paraxing heeft aan de parlementaire commissie laten weten dat het Openbaar Ministerie, OM, alle nodige informatie heeft gegeven over de beschuldigingen tegen 3 voormalige bewindslieden. Riyad Noor Mohammed, Bronto Somoharjo en Gilmore Hoefdraad. Voor 9 juni moet het parlement een beslissing nemen. Paraxing zegt dat ze voldoende zijn met de ingediende vorderingen, maar dat ze bereikbaar zijn voor aanvullende vragen binnen de wet. De vorderingen zijn ingediend op basis van de grondwet en betreffen vermeende misdaden tijdens de ambtsperiode van deze ministers, zoals het Pan American Real Estate project en kwesties met de Surinaamse Postspaarbank.
Assembleelid Raymond Sapoun, NDP, heeft kritische opmerkingen gemaakt over procureur-generaal Garcia Paraching. Zij heeft aan de Nationale Assemblée laten weten geen mondeling onderhoud te willen met de parlementaire onderzoekscommissie die zich bezighoudt met de beschuldigingen tegen 3 voormalige ministers. Sapoun zegt dat de PG daarmee het parlement heeft tekort gedaan. Hij benadrukt dat de commissie het recht heeft om de PG te horen voor uitleg zonder in te gaan op de inhoud van de zaken. Hij vindt dat de communicatie van de PG beter had gekund. Staatsolie heeft over het boekjaar 2025 een historisch bedrag van 400 miljoen Amerikaanse dollar aan de staat overgedragen, met een gezamenlijke omzet van 832 miljoen Amerikaanse dollar, met een winst voor belastingen van 444 miljoen Amerikaanse dollar. De financiële resultaten zijn gepresenteerd tijdens de algemene vergadering van aandeelhouders. Er werd gesproken over olieprijzen die zowel positieve als negatieve effecten hebben voor Suriname. Staatsolie produceerde 6,35 miljoen vaten olie en verbeterde de raffinage van diesel en gasoline. Ze investeerden in sociale projecten en hadden positieve vooruitzichten voor offshore olie- en gasontwikkeling. Ook werd het Grand Morgu-project en de situatie rond werkvergunningen voor offshore contractors besproken. President Simons benadrukte het belang van onderwijs en ondernemerschap in andere sectoren om economische groei te stimuleren en import van voedsel te verminderen. Het Internationaal Monetair Fonds, IMF, waarschuwt dat Suriname niet goed voorbereid is op de verwachte olieinkomsten vanaf 2028. De regering moet snel belangrijke hervormingen doorvoeren om chaos rond het beheer van oliegeld te voorkomen. Ondanks goede wetten voor het beheer van olieinkomsten werkt het systeem niet goed. Belangrijke onderdelen ontbreken, zoals een volledig bestuur voor het oliefonds en uitgewerkte investeringsregels. De zwakke uitvoering en samenwerking binnen de overheid vormen een risico. Het IMF roept de regering op om snel orde op zaken te stellen om financiële problemen te voorkomen. De STVS en Mingle Cocktail Lounge werken samen voor het FIFA Wereldkampioenschap 2026. Op 15 mei hebben ze een overeenkomst getekend, waardoor Mingle de officiële WK-partner van STVS is. Tijdens het toernooi worden er verschillende WK-activiteiten georganiseerd vanuit Mingle, zoals live-uitzendingen, voor- en nabeschouwingen en interviews. Ze willen Mingle Cocktail Lounge laten uitgroeien tot een ontmoetingsplek voor voetballiefhebbers in Suriname. Bezoekers kunnen de wedstrijden live volgen in een speciale sfeer met diverse entertainmentactiviteiten. Ook worden er exclusieve arrangementen en concepten ontwikkeld. Meer details volgen binnenkort op sociale media. De kantonrechter heeft het verzoek van Energiebedrijven Suriname, EBS, om de arbeidsovereenkomst met vakbondsleider Marciano Hellings te ontbinden afgewezen. Hellings werkt sinds 2011 bij EBS en is voorzitter van de werknemersorganisatie OWOS. EBS had Hellings in juli 2025 op staande voet ontslagen vanwege kritische uitlatingen op sociale media. De arbeidsinspectie en ontslagcommissie keurde het ontslag echter af, omdat zijn uitspraken onder vakbondsactiviteiten vielen. De kantonrechter oordeelde dat de redenen van EBS niet voldoende waren en dat de situatie niet alleen aan Hellings te wijten was. EBS moet de proceskosten betalen. Minister Steven Tsang van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening, OWRO, in Suriname werkt samen met particuliere bedrijven en onderzoeksinstituten om te onderzoeken of sluizen en gemalen automatisch beheerd kunnen worden. Dit moet problemen met de beschikbaarheid van sluiswachters oplossen. De buurtbewoners van Klevia hebben zelf een sluisdeur geopend toen de sluiswachter afwezig was, wat leidde tot schade. De sluizen zijn misschien niet op tijd geopend, maar ze worden wel geopend door de sluiswachter. En daarnaast is er ook bezwaar dat de sluis niet hoog genoeg is getrokken. En het probleem dat we daarmee hebben gezien is dat
de buurtbewoners het heft in eigen handen hebben genomen. Ze hebben het slot opengebroken, ze hebben de sluisdeur helemaal opengetrokken. En het gevolg daarvan is dat het water wegliep. Maar als ze 5 minuten hadden gewacht, was die sluiswachter er en dan had hij het opengetrokken. Het probleem is dat het slot is vernietigd. We hadden een nieuw slot moeten zetten. Het grotere probleem is dat door hun handeling de sluis was te groot opengetrokken, waardoor die takel kapot was. Ik was de ochtend daarna was ik daar ter plekke en die sluis ging niet open. Dus we hebben staande daar moeten wachten op de technische dienst. Ze hebben een nieuwe takel gebracht en gelijk gemonteerd. Het heeft zeker een 1,5 uur gekost. Onnodig, waar het water eigenlijk weg kan. Dan zeggen, het is goed als de buurt daar een oogje in het zeil houdt en ons alert houdt. En geloof me, we zijn bezig om te kijken hoe we het efficiënter kunnen aanpakken. Het ministerie is drukdoende om te kijken met particuliere bedrijven, met onze onderzoeksinstituten, om te kijken of we alle sluizen en gemalen niet automatisch kunnen laten gaan. We zijn in 2026 en er is geen reden dat dat niet kan. En de rol van de sluiswachter zal zijn om te onderhouden of te monitoren. Maar we zijn er nog niet. In de tussentijd zullen we het zo moeten doen. Ik roep wel de samenleving op om indien dit soort gevallen voorkomen, bel naar OW. En dan zullen we zo spoedig mogelijk proberen op te lossen. We zijn ook bezig om te kijken hoe we een betere invulling kunnen geven aan de sluis, aan het bedienen van de sluizen. Tsang betreurt de actie van de bewoners en licht toe dat dit extra tijd kostte om te herstellen. Er is een tekort aan sluiswachters, maar er worden gesprekken gevoerd om het aantal te vergroten en problemen te verhelpen. De eenheid binnen de Nationale Democratische Partij, NDP, komt onder druk door kritische uitspraken van Helmond Proeven, die zichzelf als Boutist beschrijft. Hij bekritiseert de interne cultuur en stelt dat hebzucht, egoïsme en arrogantie de overhand hebben. De kritiek komt niet van tegenstanders, maar van binnen de partij zelf. Proeven spreekt over een machtsgroep die zich als onaantastbaar beschouwt en denkt dat posities binnen de partij vanzelfsprekend zijn. Dit bevestigt het negatieve beeld van de NDP, waar interne macht belangrijker lijkt dan saamhorigheid. Hij waarschuwt dat trouwe aanhangers kunnen afhaken als de conflicten doorgaan, wat gevaarlijk is voor de partij. De toewijzing van landbouwgrond aan mennonitische groepen geeft veel zorgen binnen de NDP-fractie in de Nationale Assemblée. Er is groeiende kritiek op de aanpak van het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij en de minister Michael Noorsalim. Er zijn stemmen die roepen om ingrijpen, inclusief suggesties voor ministeriële verantwoordelijkheid. Parlementariërs wijzen op grote stukken grond die mogelijk onder onduidelijke voorwaarden aan de gemeenschap worden gegeven, wat kan leiden tot grootschalige ontbossing. Ook is er kritiek op de duidelijke afspraken en het toezicht van het ministerie op staatsgronden, vooral in samenwerking met private partijen. Johnny Castro is vandaag 14 mei 2026 officieel lid geworden van de Nationale Assemblée, DNA, en neemt de plaats in van de overleden Chan Santokhi. Hij werd beëdigd na goedkeuring van zijn geloofsbrieven en sprak zijn dankbaarheid uit naar de vooruitstrevende hervormingspartij, VHP en de kiezers. Castro benadrukte dat hij geen grote belofte doet, maar bereid is om te luisteren naar de samenleving en verantwoordelijkheid af te leggen. DNA-voorzitter Michael Attin verwelkomde hem en benadrukte de verantwoordelijkheid die een zetel met zich meebrengt. Ook vicepresident Gregory Rusland feliciteerde Castro en wees op het belang van samenwerking. Met zijn toelating telt DNA weer 51 leden. Ramon Abrahams heeft gereageerd op de huidige coalitie en gezegd dat de partij alles heeft gedaan om de verkiezingen te winnen. Na de verkiezingswinst is er een coalitie gevormd. We hebben er alles aan gedaan als partij om de verkiezingen te winnen. We hebben het ook nipt gewonnen van de VHP. Maar we zijn ook in staat geweest om dus een coalitie te vormen. Ik kan kort zijn dat ik vanaf dus de dag van de verkiezingen tot vandaag eigenlijk niet echt betrokken ben geworden bij de samenstelling van de regering en verder bij de uitvoering. Ik ben sinds kort
Eigenlijk, het is ook bekend, 2 weken geleden, mijn benoeming gehad tot staatsadviseur. En ik ben nu eigenlijk bezig om hier en daar de zaken af te tasten, om te kijken hoe ik invulling ga geven hieraan. Dat is kort wat ik kan zeggen erover. Verder heb ik geen bemoeienis gehad de afgelopen 9 maanden. En ik ben een dieharde Surinamer in merg en been, een nationalist. Ik ga alles doen wat voor mijn land belangrijk is en voor mijn volk. Ik heb het meegekregen. Ik heb 50 jaar lang gestaan naast meneer Bouterse. En we hebben altijd samengewerkt. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme heeft op 11 mei 2026 een nieuwe Raad van Commissarissen, RVC, voor Telesur geïnstalleerd tijdens de algemene vergadering van aandeelhouders. President Jennifer Siemens was afwezig en machtigde minister Landveld. Nagish Alghoe is de president-commissaris met ondersteuning van Luciano Weidebos, Frans Eersteling, Alexander Deel en André Daal. Alghoe meldt dat er nog geen concrete afspraken zijn gemaakt, maar dat de Raad zich zal richten op bedrijfsvoering en technologische uitdagingen. Minister Raymond Landveld heeft Emmanuel Scheek benoemd tot president-commissaris van de Telecommunicatieautoriteit Suriname-TAS tijdens een vergadering op het kabinet van de president. Landveld benadrukte het belang van TAS in de telecommunicatiesector en de noodzaak om toezicht te houden op Telesur en andere bedrijven. De regering verwacht ook dat TAS helpt bij de nieuwe wet elektronische communicatie. Scheek gaf aan dat hij zijn functie serieus neemt en dat hij samen met de Raad prioriteiten wil stellen. Hij hoopt op een sterke samenwerking om TAS als onafhankelijke autoriteit te versterken en goede resultaten te behalen. De regering Siemens-Rusland heeft een grote fout gemaakt met de benoeming van Ryan Abrahams tot president-commissaris van de Raad van Commissarissen van de Telecommunicatieautoriteit Suriname-TAS. Ryan is de zoon van NDP-lid Ramon Abrahams, die onlangs staatsadviseur werd. Deze benoeming is problematisch vanwege de politieke context. Inmiddels is Emmanuel Scheek benoemd voor dezelfde functie, maar het is onduidelijk of Ryans benoeming formeel is ingetrokken. Dit roept vragen op over mogelijke nepotisme en waarachtige intenties van deze regering Siemens-Rusland. President Jennifer Siemens zou vandaag 13 mei 2026 met Ryan Abrahams praten. Maar zonder openheid blijft de situatie onduidelijk en schadelijk voor de reputatie van deze regering Siemens-Rusland. De benoeming van Ryan Abrahams bij de Telecommunicatieautoriteit Suriname-TAS roept veel vragen en onduidelijkheid op. Op 6 mei 2026 keurde de Raad van Ministers zijn ontslag goed als president-commissaris, met de benoeming van Emmanuel Scheek als vervanger. Abrahams zegt echter dat hij niet op de hoogte was van zijn benoeming en nooit officieel is geïnstalleerd. Hij ontving pas op een later moment het document over zijn ontslag. Dit veroorzaakt verwarring omdat er in het regeringsdocument wordt gesproken van ontslag onder dankzegging voor bewezen diensten, terwijl Abrahams claimt nooit werkzaamheden te hebben verricht. Econoom Winston Ramoutasing zegt dat van de totale schuldenlast van Suriname, 4,9 miljard Amerikaanse dollar, slechts 2% is besteed aan productie. Hij merkt op dat 44% van de leningen naar consumptie en het staatsapparaat is gegaan. Ramoutasing waarschuwt dat de overheid de productie niet voldoende stimuleert, wat kan leiden tot stagnatie. Hij vindt dat de huidige regering na 11 maanden geen duidelijk beleid heeft gevoerd. Hij vraagt zich af hoeveel middelen er echt worden vrijgemaakt voor productieinvesteringen. Ook bekritiseert hij het afwachtende gedrag van de overheid en het financieren van begrotingstekorten met leningen. Er ontbreekt een concreet plan voor bezuinigingen. Econoom Winston Ramoutasing uit ook zijn bezorgdheid over het lenen van geld om begrotingstekorten te dekken in plaats van productie te stimuleren. Hij bekritiseert de begroting van de regering vanwege hoge uitgaven aan subsidies, zoals de meer dan 100 miljoen Surinaamse dollar die naar het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij LVV gaat. Ramoutasing wijst op subsidies aan instellingen die mogelijk niet volledig operationeel zijn, zoals Allianz en de Stichting Nationaal Rijstonderzoeksinstituut.
Hij stelt dat de overheid te veel subsidie uitgeeft aan niet-functionele instellingen en vraagt zich af of deze organisaties effectief zijn. De Anton de Kom Universiteit van Suriname, ADECUS, heeft de bacheloropleiding bouwkunde succesvol geaccrediteerd gekregen door het Nationaal Orgaan voor Accreditatie, NOVA. Deze accreditatie, geldig tot 2026, bevestigt de hoge kwaliteitsstandaard van de opleiding en toont de toewijding van de universiteit aan kwaliteitsborging. ADECUS heeft nu 26 geaccrediteerde opleidingen, wat het groeiende vertrouwen in het Surinaamse hoger onderwijs benadrukt. De bachelor bouwkunde, die in oktober 2024 is gestart, betekent voor studenten een internationaal erkend diploma en betere kansen op de arbeidsmarkt. De overheid van Suriname werkt aan een plan om dak- en thuislozen uit het straatbeeld van Paramaribo te verwijderen naar een opvanglocatie in Domburg. Dit centrum biedt niet alleen onderdak, maar verplicht ook deelname aan landbouw- en werkprojecten. Het initiatief is bedoeld om de sociale problemen in de hoofdstad aan te pakken. Minister André Misi-Kaba geeft aan dat er juridische vragen zijn over het onvrijwillig opnemen van mensen. Het centrum moet zorgen voor structuur en begeleiding. Dak- en thuislozen met agressief gedrag kunnen nu worden opgenomen in zorginstellingen, zoals het Psychiatrisch Centrum Suriname, dat ook met ernstige gebreken kampt en renovatie nodig heeft. NPS-fractieleider en oogarts Gerald Pawiroretjo zegt dat de oogzorg in het academisch ziekenhuis in een kritieke staat is. Acute behandelingen, zoals voor het netvlies, zijn al een maand niet mogelijk vanwege kapotte apparatuur door gebrek aan onderhoud. Dit onderhoud wordt niet betaald, waardoor oogpatiënten ernstige gezondheidsproblemen krijgen. Mensen zonder geld voor behandeling kunnen permanent blind worden. Pawiroretjo vraagt aandacht voor deze situatie en zegt dat er meer geld naar de zorgsector moet gaan. Hij is bezorgd dat patiënten in problemen komen, ondanks recent vrijgemaakt overheidsgeld, waarvan hij niet weet hoe het wordt besteed. Bij gezondheidsinstanties is er grote bezorgdheid over de stijging van seksueel overdraagbare aandoeningen, vooral HIV. Er zijn meer besmettingen gevonden, maar veel mensen krijgen geen behandeling. Van 4 tot 15 mei 2026 houdt het ministerie van Volksgezondheid een landelijke testactie, waar mensen zich gratis kunnen laten testen op 58 locaties. De resultaten van de sneltesten zijn binnen 10 tot 15 minuten bekend. Maureen van Dijk roept iedereen op om gebruik te maken van deze testweek en aan te sporen dat vrienden en familie zich ook laten testen. Behandeling verbetert de gezondheid en voorkomt verdere verspreiding van HIV. Zwangere vrouwen worden ook getest om overdracht aan kinderen te voorkomen. De slechte staat van medische apparatuur en de druk op het zorgpersoneel in het academisch ziekenhuis Paramaribo hebben geleid tot nieuwe investeringsplannen van de regering. Er zijn voorstellen ingediend om belangrijke ziekenhuisafdelingen te moderniseren voor meer dan 100 miljoen Surinaamse dollar. De voorstellen worden beoordeeld door een financiële commissie. De situatie op de spoedeisende hulp is zorgelijk, met verouderde apparatuur en moeilijke werkomstandigheden. Ook de NICU en ICU hebben dringend vervangingen nodig. Daarnaast wil de regering gespecialiseerde verpleegkundigen uit het buitenland aantrekken om het personeelstekort te verhelpen en investeringen voor operatiekamers en medicijnbeheer zijn gepland. VHP-parlementariër Krishna Matuera is tegen politieke benoemingen bij RVC's en RVT's van parastatale bedrijven. Ze zegt dat zowel de regeringen Siemens Rusland als Santochi Brunswijk zich hier schuldig aan maken en hebben gemaakt. Matuera legt uit dat politieke benoemingen bijdragen aan de grote verliezen van parastatale bedrijven en dat deze bedrijven subsidies van de overheid nodig hebben. Ze vindt dat er competente mensen moeten worden benoemd, ongeacht hun politieke achtergrond. Ook pleit ze voor meer controle en transparantie in deze bedrijven. Directieleden moeten beseffen dat ze niet de eigenaar zijn, maar dat deze bedrijven eigendom zijn van het volk van Suriname en dat verantwoord moeten worden. De
Surinaamse economie staat op het punt van een ingrijpende verandering door het GranMorgu-project dat belangrijke offshore-ontwikkelingen in Noord- en Zuid-Amerika aanstuurt. Dit miljardenproject kan de staat Suriname naar verwachting ongeveer $10 miljard aan inkomsten opleveren in de komende 10 jaar. De overheid zal binnenkort ook royaltybetalingen ontvangen, geschat op $40 tot $50 miljoen, naar de eerste olieproducent in 2028. Meer dan 200 lokale bedrijven zijn nu betrokken bij de toeleveringsketen, wat de economische groei en werkgelegenheid bevordert. Ondernemers in Paramaribo zijn ontevreden over de aanpak van wateroverlast door de regering Simons Rusland. Ze beschouwen de situatie rond de centrale markt niet als een natuurramp, maar als gevolg van nalatigheid en slecht bestuur. Slechts 1 van de 2 belangrijke pompen werkt, wat leidt tot problemen voor bedrijven zoals H.J. de Vries, Sungyi en KFC. Klanten blijven weg en er ontstaan grote verkeersproblemen. Ondernemers wijzen op de kritiek die de NDP eerder had op de vorige regering en vragen zich af wie verantwoordelijk is voor de financiële schade door het falen van de overheid. VHP-parlementariër Krishna Mathura heeft geen actie gezien van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening, OWRO, tegen wateroverlast in Suriname door hevige regen. Mensen klagen dat hun huizen onder water staan. Mathura vraagt zich af wat de prioriteiten van de regering zijn, gezien andere problemen zoals chikungunya en dakloosheid. Op Moederdag was er ernstige wateroverlast in verschillende gebieden. Foto's en video's van de situatie worden massaal gedeeld op sociale media. Het Saramacca-kanaal, dat 2 jaar geleden is schoongemaakt, is weer begroeid en kampt met ernstige wateroverlast, vooral in Paramaribo en de landbouwgebieden van Wanica en Saramacca. Door verkeerde beslissingen van de overheid is er geen snelle oplossing voor het afvoeren van het water. Landbouwers vrezen enorme verliezen, terwijl de bestaande leidingen niet voldoende capaciteit hebben. Ondanks enkele werkzaamheden aan sluizen kunnen ze nog steeds niet functioneren door te hoge waterstanden. Deskundigen wijzen op de noodzaak van betere pompcapaciteit en onderhoud. Zonder structurele oplossingen blijft het probleem bestaan en boeren lijden dagelijks schade aan hun gewassen. Buurtbewoners van Klevia hebben zelf een sluisdeur geopend om hun wijk te ontwateren, omdat de sluiswachter niet aanwezig was. Hierdoor gingen er kostbare uren verloren. Parlementariër Kishan Ramsukul was ter plaatse en weigerde te wachten op de sluiswachter, die volgens de bewoners te laat was of niet kwam opdagen. Dit probleem is al jaren bekend en Ramsukul heeft het voorgelegd aan de minister van Openbare Werken, die heeft beloofd het schema te evalueren. Minister Steven Tsang van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening heeft in de media verteld over wateroverlast in Suriname door zware regenval en defecte pompgemalen door stroomuitval. Bij het pompgemaal Mathura was er ook een probleem met gras. Bewoners openden zelf de sluisdeur van Klevia, wat leidde tot schade, maar dit is inmiddels opgelost. Er dreigt voedselschaarste en er is een spoedberaad gepland. Tsang gaf aan dat achterstallig onderhoud en asociaal gedrag bijdragen aan de problemen. De regering van Suriname heeft op 11 mei 2026 een crisiscommissie ingesteld om de wateroverlast in Paramaribo en andere gebieden aan te pakken. De situatie is ontstaan door extreme regenval, slecht onderhoud van pompen en een gebrekkig afwateringssysteem. Illegale dumpingen verergeren de problemen. Het pompgemaal Mathura was tijdelijk uitgevallen door verstoppingen. De commissie, met leden van verschillende ministeries, zal acute problemen oplossen en aanbevelingen doen. Landbouwgebieden zijn zwaar getroffen met risico op voedselproblemen. De regering werkt aan een meerjarenplan voor het afwateringssysteem. Een noodlijn is geopend voor meldingen van wateroverlast. VHP-parlementariër Cedric van Samson heeft kritiek op de aanpak van de chikungunya-uitbraak. Hij zegt dat er binnen de gezondheidszorg wordt bezuinigd op belangrijke zorg en dat artsen medicijnen moeten voorschrijven van een bepaalde lijst, in plaats van de middelen die patiënten echt nodig hebben. Van Samson vindt dat Suriname eerder had moeten ingrijpen omdat Frans-Guyana al met een uitbraak kampte
en dat preventieve maatregelen logischer waren geweest. Hij benadrukt dat onmiddellijk handelen noodzakelijk is in plaats van excuses over het invoeren van chemicaliën. Verder praat hij over problemen bij het academisch ziekenhuis Paramaribo, luchtverkeersleiding en het Staatsziekenfonds en bekritiseert hij de regering voor het niet nakomen van beloftes.